Dit is Radio Eenhoorn via de kabel op 94.1 op het beeld, 96.1 in Minamera-deel en via de ether op 100.5 megahertz. Geachte luisteraars, binnen en buiten het Koninkrijk der Nederlanden. Om, hoe donker en moeilijk de tijden ook zijn, te blijven vertrouwen. Net vergeten. Met name het deel in het beeld in de Tweede Wereldoorlog. 24 weken lang, Else Tongesdieting van Saus bij Radio Eenhoorn. Presentatie Geert van Thun. Goeien en welkom bij deze aflevering van Net vergeten. Net vergeten extra edition. In het Aroene Jellier had Radio Eenhoorn 26 keer dit programma gebracht. Een programma dat inzocht Jan Woer in tal van zaken die spelen hebben in de Tweede Wereldoorlog in de gemeente Het Beeld in Minamera-deel. Ook een programma dat de lijnen lezen woord tussen doe en no. Verleden week waren de serie afsluiten met een rechtstreekse uitsturing vanuit het tjenestencentrum in Menam. En bij die uitsturing waren alle mensen aanwezig die het in deze serie aan het West hebben. De redactie van Net Verjet is van bedenken dat ik de harkers van dit programma sissen maaien wat ze ervan vonden. Daarnaast binnen wij er goed van doordrongen dat we net alles weten en dat we zaken lezen litten hebben. Het is nog een keer net mogelijk om 4 jaar oorlog volslagen te vetsen in 30 uur radio. Daarom dus deze Net Verjeten extra. Om je de gelegenheid aan te reageren. Om te sissen wat je ervan vonden. Om mogelijkerwijs wat dat te voegen. Om meningen te aan. Bijgelijks over het feit dat er op 24 september aanstaande, 50 jaar na dato, een gedenkteken commercieel aan de kraak op het gemeentehuis in Sint-Anne in 1943. Is dat te laat? Of is het nooit te laat? En hetzelfde geldt ook voor het programma Net Verjeten. Hier dat nog matten in 1993. Of moet hij een keer ophouden te praten over die Tweede Wereldoorlog. Kwart zijn, je kennen je mening kwijt. Van nou aan zo'n orde. En dat kent telefonisch via de nummers 051 84 12 89 en Sontje 14. Dat is 051 84 12 89 en Sontje 14. Net vergeten extra, joen dus maar de mening van de harkers. En net alleen nog maar de mening van de harkers, ook maar muziek uit de 40 jaren uitzocht door Harry van der Meulen. Eerste nummer wat wij draaien in deze uitsturing is van Dick Willebrands. Het komt wel weer in orde. Laten we maar blij zijn, er is weer een jaar voorbij. En in mei dan leggen alle vogels weer een ei. Het komt wel weer in orde. Toen was ik, trek je nergens iets van aan. Laten we niet mopperen en alles komt een end. Zit niet bij de pakken neer, gedraag je als een vent. Want het komt wel weer in orde. Toen was ik, trek je nergens iets van aan. Zanenknie, zing een lied. Achter de wolken schijnt de zon. Vaderland, elke dag, al heb je een tientje of een halve ton. Als er geen tompoes was, dan had iedereen het land. Het is voorlopig afgelopen met het stille strand. Maar het komt wel weer in orde. Toen was ik, trek je nergens iets van aan. Laat het licht niet branden en wees zuinig met het gas. Lamenteer niet langer, weet je hoe het vroeger was. Want het komt wel weer in orde. Toen was ik, trek je nergens iets van aan. Vraag niet aan je buurman, moet het zus of moet het zo. Geef hem liever af en toe een borreltje cadeau. Want het komt wel weer in orde. Toen was ik, trek je nergens iets van aan. Weer een strop, borrels op. De kelner bekijkt je en hij lacht. Deze keer niets meneer, u wordt niet in de olie thuisgebracht. Als er iets verkeerd gaat, vraag niet wie heeft dat gedaan. Laat alle knarigheden langs je koude kleren gaan, want het komt wel weer in orde. Toen was ik en trek je nergens iets van aan, nergens iets van aan. Dick Willebrands, het komt wel weer in orde. We gaan dus een van de uitsturingen van Net Verjeten. Ik praten met de heer
Algra uit Belsum. En die had dus bellen en hij zei van ja, ik heb nog allerhande spullen uit de oorlogsjaren. Hij beschikt over verschillende illegale kranten uit Vleentuur en Struit. Hij beschikt over boekjes, De Vliegende Hollander en Wervelwind. En hij had ook tabaksblaren in zijn vat hinnen. Nou, als er niet belangstelling heeft voor dit materiaal, dat is de patiënt, die kan contact opnemen met de heer Algra. Hij woont dus in Bitgem. Zijn telefoonnummer is 051 86 21 68. Voor die mensen die dus belangstelling hebben voor al het materiaal wat de heer Algra nog had. En dat willen dus Sjenwol en daar eens over praten met de heer Algra. Eerste telefonische reactie hebben we ondertussen kijk binnen. Dat is de heer en mevrouw de Jong uit Bitgem. Goeien. Goeien. Goeien, meneer de Jong. Ja. Ja, maar reageren. Ik heb mij soort genoeg in alle uitzendingen beluisterd. Maar ik heb één uitzending mist. Eén uitzending mist? Ja. En dat is de maaistaking. De maaistaking. En dat weer een van de belangrijkste punten in de oorlog. Zeker weten. Hè? Ja, want ga je dat heeft doen. de omkeer teweeggebracht, no? Ja. Wij hebben inderdaad daar Siedelings eens een keer over praten, dacht ik, in de studioring. En je hebben volslaan gelijk dat je zei van daarheen wij meer ontwam hadden. Wij bent echt tot ontdekking komen. En zijn ja, maar dan is het invuld en dan mag je kiezen. Maar het is duidelijk, de maaistaking. In 43 wie het leuk, hè? 43, ja. Ja, de malkenstaking nemen ze die, hè? Ja, de malkenstaking, dat klopt precies. Ja, heb je daar persoonlijke herinneringen aan? Nou, ik weet de politie in Belsum en toen hebben ze dus, het waren de derde dag van de staking, hebben ze een PR oppakt, hè? En die ben net weer omkant. Nee. Weet je al wat er oppakt binnen doe? Dat weer een zekere Schalten, die werkt op een fabriek. En een rekker, die werden doen in een wenskipje bij de voormalige vuilnisbelt in Belsum en die hier maar in Erem. Ja. Nou ja, die kwam in concentratiekamp in Duitsland te landen, maar daar had het net lang maken, want hij kon maar in Erem niks nog. Nee. En de Schalten die is ik net weer omkant, dus... Hoe wie je dat hier in 43 maar die stakings? Wie het hier vrij massaal? Nou, de malfabriek die lag heel stil. Ja. En ja, toen kwamen ze en toen hebben ze dus, ik zou we zeggen dat binnen die verred binnen. Want nou, die rekken die handelen nou een beetje zwart. En Schalten die stond eigenlijk is ook bekend als een beetje een oproerkraaier. Dus, en dat ze dan die krekker uitpikken, dat... Ja, dat wie ik in tafel, zei ze al. Nee, precies. Nee. Wie het ik net zo dat er in Massum nog een melkfabriek weer doet? Ja. Ja, hè? En in Dronriep. Ja, Dronriep uiteraard. Ja. Die is er nou nog zelfs. Ja. En daar wordt ook staakt, hè, die Jong? Dat dacht ik al. Ja, dat weet ik net. Nee. Ik weer dus in Belsum en je kwam net zo via de buiten het gebied nou. Nee, dat is wie ik met oorzaak nou, dat geval is, hè? Ja. Ja, nou, wij kunnen maar al constateren dat als onderwerp op zich dus net behandelen is. Wel is het een omkeer neem zelfs toch mensen niet weer in de studio hier. En ik ben blij dat jou deze onvulling nog even aanhoren. Mooi. Tieke dank voor jouw reactie. Ja. En ontjen. Het beste. Dag hoor, jong. Ja. Je kan dus nog reageren op telefoonnummers 051 84 12 89 en Sontjen 14. Mijn meningen, liek als de heer de Jong, die zei ja, ik had dat en dat toch mist. Ik ga wat in mijn onkundiging ekkeld zijn. Het is volslaan onmogelijk om 4 uur radio en 30 uur radio, 4 uur oorlog in 30 uur radio te zetten. Maar dit weer wichtig en nog een aardige onvulling. Als je hem dat ook hebben, of dat je een mening hebben over een van de onderwerpen die we behandelen hebben. Of dat je me gewoon zeggen willen van, we vonden het hartstikke mooi. Of dat je me zeggen willen van, ja, het hier voor mij net meer hoeven. Skillius dus, maar al je reacties via de nummers 051 84, ik begin eraf van te hikken. 12 89 en Sontjen 14. Dat zijn dus net de algemene nummers van Radio 1 horen, daar mag je mee rekening mee houden. Kan dat zijn, we hebben ook muziek uit de jaren 40, die is geestald, die leest toch Harry van der Meulen. En hij zorgt voor ons uit een tuintje met Havana van Willy Derby. Ik heb echte Havana, de kust en de keur, op het bleekveldje achter mijn huis. De fijne Brazil groeit me boven mijn deur, kom maar eens een keer bij me thuis. Ik heb Amorelo's zandblad, als ik een pijpje stop, dan roepen de buren er brandt wat en bellen de brandweer op. Ik heb een tuintje met Havana en Virginia tabak, rook sigaren van de koude grond
een piraatje zo van de tak. Als ze vers uit de plantage, als ik naar een rokertje snak. Ik heb een tuintje met Havana en Virginia tabak. Mijn check zoals ik zelf is een lust hoe ze rookt, daar heb ik een middeltje voor. Een half maatje Haarlemmerolie gekookt, daar meng ik een schuurblokje door. Dan rook ik echt de Lucky, de as die is krijtwit. Mijn vrouw denkt geregeld dat Bucky te dicht bij de kachel zit. Ik heb een tuintje met Havana en Virginia tabak. Ik rook sigaren van de koude grond en piraatjes zo van de tak. Ik haal ze vers uit de plantage als ik naar een rokertje snak. Ik heb een tuintje met Havana en Virginia tabak. Als ik trek heb in roken pluk ik van mijn land een emmertje rauw van dat spul. Mijn vrouw de friseertang is steeds bij de hand, daar maak ik dan bij mee of krul. Soms wil die vlam niet pakken, al is de oogst ook rijp. Dan liggen er rupsen of slakken te knetteren in mijn pijp. Als ze vers uit de plantage, als ik naar een rokertje snak. Ik heb een tuintje met Havana en Virginia tabak. Nou, het krijgt nog lieken zat het echt weer. Een tuintje met Havana van Willy Derby. Je kent dus Kelly, alleen ik hem doch het net. Doch het dus nou. 05184 1289 en Santje 14. Wij willen het nou weten. 12 minuten uur 6, aflevering 27, mag ik het zo zeggen, net 4 te extra. Wij willen weten wat je ervan vond. Een aanmerking hebben, opmerkings, kritiek of aanvullings. Je mag zeggen hoe je het vond, hoe je het leuk vond en al die zaken meer. Ik had het zijn. 24 september 1993 zal er een gedenkteken komen voor daar aandenken aan de kraak op het gemeentehuis in Sint-Tanne. Die kraak werd uitvierd door de verzetsgroep van Bruinsma uit Zeisberm. Die zien uitvalsbasis hier op Ljaukema staat. Daar wie onder oren bij Lalle Rondaan van Bitgem. En een van de uitstuurings had een broer van Lalle Rondaan nog zijn. Dat hij toch wel spietig vond dat dat gedenkteken er net kwam. Dat komt er dus nou wel. Burgemeester Dankert had dat Vliedenweek en de uitsturing bekendmaken. Wat vind je hem daarvan bij Gelieks? Is dat te let? Of is het nooit te let van zo'n gedenkteken? Je mag dat zeggen op de telefoonnummers 051 84 1289 en Santje 14. Tim Dijkstra, goeie. Goeie, Geert. Ja. Even een kwarte reactie op de serie programma's. Ja. Ik heb ze al jaar beluisteren. En ik was er net vrolijk van, zo'n jong. Wij ook net eerlijk zijn. Het maakt altijd nogal wat indruk op mij. En jongen de dingen die de laatste tijd waren op sommige plakken, en dat komt stadig dichterbij, vind ik het toch nedig dat zoiets uitgestuurd wordt. Ja. Of zou dat alleen maar wijzen om je band duidelijk te maken dat dit nooit weer barren moet. Nee, en ja, je zegt dat het krijgt wel baat op dit moment. Hè? Zelfs heel dichtbij. We hadden verleden weekend nog even over gewoon de berechting van een soort neonazist in Ljout. Dan komt het wel heel dichtbij, hè? Ja, precies. Ja. En dat bedoel ik maar het moet gebeuren. Die man die moet wel aan een schandpaal, maar je roeit het systeem er kennelijk net mooi uit. Nee. En dat krijg je alleen dat mensen bewust worden ervan dat het net weer kan. Nou, daar is dit een van de geëikte middelen, zo'n uitsturing, vind ik. Ja, ja. Dat zo. Eén vraag nog. Je hebben alle uitsturingen opgenomen, weet ik. Ja. Maar een speciale bedoeling? Ja, dezelfde bedoeling die ik krijg zo. Ja, ja. Dat mijn band dat
van mijn paard broek bij hun geschiedenislessen. En dat zou mijn paken zeggen, wordt dat wel mooi aan. Ja. Want dit is speciaal, ik geloof dat het in 19, dat Hitler is wat in 1926 begonnen is. Dus dat kan jaren voortwoekeren. Ja, het wie eerst helemaal niks. Hè? Ik geloof dat de eerste ledental iets van 30 waren of zo bij Hitler zijn beweging. Ja, ik heb hier dat boek van Alan Bullock. Dat Ja? gaat over Hitler. Dat is een heel goed boek. Nee, natuurlijk niet. En toen hebben ze hem oppakt. Nadat er een poets was had in München. En toen hebben ze hem oppakt, hebben ze hem 4 jaar vastgezet. En toen had er de plan maken. Daar hier zelfs een secretaris, dat wie hij in de gevangenis. Ja. En toen had er dus, ik heb begrepen hoe lang het dat voort door kan soms. Ja. Nou, maar het net weer. Nee, duidelijke zaak. Dat is vreselijk. Ja. Tieke, dank voor de reactie, Ja, Dijkstra. één compliment. Voor de muziek. Voor de muziek. Ja, dat jij er nooit is. Nee, precies. Maar die muziek die sluit prachtig mooi om bij de uitsturingen. Dat vind ik Ja. geweldig. Van der Meulen had daar een plankje voor. Ja, Harry van der Meulen had Ja. inderdaad voor alle 26 uitsturingen zijn muziek uitzocht. Vind ik wel dat. Ja, vind ik ook. Oké. Bedankt, Prima. Dijkstra. Hoi. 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 Mevrouw Stijnvoorn is dronriep. Goeien. Goeie. Jo, maat Ja. ze? Ja, ik zeg het met al dit wijze. Het is misschien wel wat aan de late kant, maar het is voor de jeugd wel goed. Als die er dan toch eens een beetje mooi, want die begrijpen net wat wij toen al hier trom maken hebben al hoor. Nee. En dat kun je ze ook nooit vertellen, want dat begrijpen ze net. En dat maakt een mooi maatje. Jo had de oorlog duidelijk zelf Ja, aanmaken. nou, 83 hier ben ik nou. Dus 83, ja. Ja. Wij Ja. wennen jou tijdens de oorlog. Pons. In Pons. Ja. Ja. En daar gebleven je genoeg, hè. Ja? Geweldig, ja. Want ja, die Duitsers kwamen dan altijd van Santana aan, nou. Dat wie daar zo'n groep, die kwam daar dan. Ja. En nou, dat wie bij ons en benacht. En wij gingen dan een tuinbank voor. En daar gaan ze dan op zitten. Zo goed. Nou, en dan kwam er wel eens in. Nou ja, dan mochten je gewoon naar de bediek. Nou, dan kwam er wel eens in. Hè, die dan, ja, die gaan dan alle bediek. Nou, ja, dan hing je reisje daar. En dan Ja. gingen ze door, maar ze weer. Ja. Want dan moest zo'n persoon al wel boven water komen. En die wie er dan uit, nou, die wie dan uit nooit. Ja, tuurlijk. Oh. Ja, Ja. En dan gaat het denk ik trots aan Lieds dwarpje als Pons. Ja, dat gaat dwars een dwarp in het, denk ik, hè? Ja, wist, dan is elke een wordt dan bang, hè? Ja. Ja. En ja, dan komt zo'n persoon net verklaard natuurlijk, want die had hem dan in die is al voort. Maar ja, dan bellen we gewoon zo'n liedjes wat op en zo wat. Nou, ja. We hadden werkelijk weer genoeg allemaal maken. Ja. Ja. Je En zou... dan- Ja, doe maar. En dan vind ik het goed dat het nou dan was, zoals dat van dat programma van Jemmik, nou, ik heb ik altijd aan luisteren. En er zijn zo'n soort dingen die je feitelijk zelf ik mooi maken hebben. Maar ja, dat je toen de naam al je net van weten en die binnen nu al je boven water komt. Ja, precies. Ja. Dat vind ik het mooie ervan, hè? En er zal denk ik ook een protonaam bij Westhaven die jou kennen. Ja. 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 Zoals onder oren? Nou, zo die Brunsmers nou, en die Brunsmers zijn vrouw, dat weer een Klaasje Bauma. En die kwam van Zwangs. Ik heb Aha. er nou wel op squalfoto's. Ja. Nou, zo kon je goed, nou. Ja. Maar ja, toen wist je die naam al je net van die Lollerodaan en zo. Want ja, het waren wel zangend, maar ja, dan wist je, maar nou heer je het al hier, hè. Ja. Dat, als orden heb, vind ik dat ik nou wel mooi, nou ja, het wie net mooi verstaan, maar ik vind het wel mooi dat je dat dan nou al weet wie dat wien. Ja, precies. Ja. Hè? Ja. Ja, want het gebeurde en je wist eigenlijk net precies wat er nou bij wie en hoe het nou precies ging wie enzovoort. Nee, dat heer je net nog. Nee. Dat was altijd zo'n beetje stilzwijgen toediend. Ja. De wien moet gewoon die het wien, maar die won misschien dat dan vaak net zeggen. Nee, duidelijk. Dus, Jos zei van, goed dat het uitgestuurd is. Ja, Ja. oh zo goed. Ja, Prima. ja werkelijk wie, hè. Ik wou dat er een boek van kwam. Ja. Dan kon je het nog eens lezen, nog Ja, eens overlezen, hè. Ja. Wij zien je nog eens schreeuwer voor het boek. Was En het- ik zou we ziek je nog eens schreeuwer voor een boek. Mooi. En die kan ons materiaal krijgen. 30 uur op radio en alles wat er onder documentatie achter hangt. Alleen dat er maar inwijzen die het schreeuwen wil. Ja. Nou, misschien dat die jongen ook nog op het argument komt. Ja, Ja. ja. Nou,
Oh, dan moet ik dat boek vast hebben. Nou, als het komt, zie je het verste jaren via de radio of via de kranten lezen kennen. Nou ja, want wij luisteren altijd naar de eenhoorn, dus dan heet het bijvoorbeeld, nou? Dat zul je dan zonder meer te merken krijgen. Ja. Mag ik jou 10 dank zeggen voor je reactie? Ja, En net bedanken. Nog Ja. verkeer verder. Ja. Mevrouw Doei. Steenvoorn, dag. Johannes Jensma van Minneskeer, goeien. Goeie. Ik wil even reageren op dat, want het is geweldig wat je moet hebben. Er zijn heel veel dingen op het water komen. En dan heb ik een vraag. Je stier vroeger op een mooie peel in de oorlog. Dat verf, je heer me wel, nog? Ja, ik ga verder, ja, ik luister. Je stier op een mooie peel, dat wie dan in de Duitse tijd, en dan stier op, verven op een mommen, vele vuile, vieze varkens, vreten vlees van vreemde volken. Heel Moskou stier eronder, hè? Heel Moskou. VS Victorie. Ja. En dan kwam buiten de graaien te melken. We zijn dit pak eruit. Maar ze had gauw verven de maas. Dat is net vol gebeurd, gelukkig. Nee. Nou, en toen kwam de bevrijding. En dan pakten dus huid op met de hinders. En die ben de sneur naar haar gegaan. En dan hadden onder de Tommy's ben de snor naar op naar Waterdik. En dan ben je op naar Ska gegaan. Daar had er 4 weken onderdoek zitten. Ja, wacht even, je praat na de bevrijding. Ja, nee, wij winnen naar bezet. Ja, nee. Toen namen de hinders in beslag om te vertrekken over de Waterdik. Precies, dat die in de Duitsers nog. Dat die in de Duitsers, toen winnen geworden uit Marm. En dan winnen van de Jong, uit Leeuw winnen hinders. Het winnen hier alle wijn. Ja. En toen gaan we schijt maar over de Waterdik. En die had 4 weken waai geweest. En toen ben je over het longen weer thuiskomen. Door de bevrijding en wie. Want toen winnen wij, toen konden ze net over de Waterdik nog. En dat wil ik even regeren. Ik denk, dat maar er al even uit. Ja, dat is Dat ben hele tippels. hele tippels, ja. Want hij kwam dus in Skaren terug, zei je? Ja, hij had er 4 weken onderdoek. Bij een dekker. En die is in klein in de Ja, want hij ging steeds maar dan echt de verkeerde kant uit. Daar werd het letterlijk bevrijding weer. Ja, maar daar bracht de Duitsers van. Ja, verschrikkelijk. Nou, de Duitsers gaan naar de kop van Noord-Holland. Ja. En dat had West, dat er daarheen gegaan is, op 13, 14 april heen. Ja. Dus steeds maar 2-3 dagen voor de bevrijding weer. Ja. Ja, voordat wij bevrijd waren. En dan konden ze net weer uitkomen daar. Nee. Snap je? Jongen. En dan ben je uit het longen thuiskomen. En dan ben je, ik denk van altijd op Pinkstrand heen was gedaan, dan ben je uit Steenwijk. Mooi de hinders, daar winnen dan de Jong en Gredanus en de Sauwert heen, daar winnen de Stekkers, Sois, dacht ik, die ben alle hier thuiskomen. Maar uit Steenwijk waar je hierheen. Op nooit tolven. Ik zie een ouder hoogzwaard hier op een reet. Als er thuis kwam. Wat hier jou een? Dat er hier hoogzwaard en nachts op een reet. Toen kwam uit Steenwijk waar. Ja. Mooi 2 hinders. Nou, dan kan je ook begrijpen dat ben al tippels geweest. Ja, dat is ongelooflijk, ja. Nou, ik moet maar zeggen dat we mijn onderdoeken links hebben. Wij zien het hier misschien maar een man of ik denk van over 15 man op tafel misschien. Want wij zien hier, wordt nu aan Rotterdam. Van die honger even geëet, ik moet zeggen. Dan steek 4 of 5 en dan een paar onderdoekers. Nou ja, dat weer vanzelf. Dat wordt mek en heel soort bij, hè? Ja. Nou, en dat wil ik even reageren. Ja. Ik vond het een geweldig iets dat je hem op een lap helgen. Nou, hartstikke mooi. Ja, En dat moet nooit vergeten worden. Nee, dat zou de titel lekker, hè? Want je bent hele soort dingen bij dat gingen wij nooit van jet, zeg maar zeggen. Nee. Wel had er worden sneuvelen in, maar net uit heden werd hoe het kwam, hè? Nee, precies. Dat is ook wat mevrouw Steenvoorn niet zei. Je wist wel iets, maar de echte informatie ontbreekt natuurlijk vanzelf. Action de tijd, hè? Ja, wij winnen nu correct onder de leeftijd als ze net uithouden, hè? Ja, precies, ja. Nou, we hadden hier op een moment komen hier, dat we dan die ploeg uit de tonnen, die dan de meesten ophelden. Ja, hè? En toen wij gingen naar Dreuwer in Boedisch, en dan kwamen we op een moment om, en nou, en die man die woont naar Warme. Nou, je lijn 200 doeken op de schouder, we zijn bleeksluit, maar daar hebben we nooit op praktiseerd die voort moesten, no? Ik in de hoek, ik zei mensen, maar met thee en steekje cake ha, want hij een cake bakt. Lette die het altijd de hoorn omheen, no? Ik kon er verder naar de vijand afvallen, zo meteen, no? Ja, dat is duidelijk, ja. Ja, want je weet dat we dan Justina man, die gingen doen te pakken hoorn, en die had naast op een orde zitten voor ons. Want die meen dat er een vlucht weer, maar hij weer op daklezen gaan, no? Ja, wat een toestand, hè? Ja, als je dat vindt toestand, hè? Ja. En dat wil ik even reageren, ik denk, dat maakt er even uit. Ja, je moet nog even hingen blijven, want ik heb onder de telefoon mevrouw Stienstra uit zijn tannen. Ja. Dag mevrouw Stienstra.
goeiedag. Jou sluit er min of meer, ja, het wordt een beetje, het wordt wat een vreemd klankbeeld nou, maar jou sluit er min of meer aan op het verhaal van Jensma, begreep ik? Ja, hij had het door, ik praat dus met Fries, want ik ben wel een Belket, maar mijn Fries is dat beste, dat heb ik thuis geleerd. Dat maakt het hier niks uit, ja? Nee, daarom. En uw zoomke Sieber nu uit Laai, die werd de sector, de Duitsers maar nog was niet hier wijn. En wij werden in Verboren en hij ging dus uit voorbij. Het waren net tweelingbroers, maar ze lieken sprekend op mijn handen. En dus zei hij, ja, ik moet met de Osliediek over. Dus hij zei, jongen, wat zes te beweren. Maar dan best het zo oud. Hij zei, ja, ik moet met. Nou, en ze is hij vertrokken dus. En kreeg dus een man, is hij ook 4 weken zo wat onderwijs geweest, dat hij op laatst weer rondkwam, maar zonder hinders. Want daar praat hij dus net over. Maar zijn hinders blijven daar. Hoe weer dat in jouw geval, Jensma? Wat zei je? Hoe weer dat hier in Nee, hij had ze bewaren. Die had ze wel bewaren. En de jongen, dat wien van Gent los, die kwam direct maar thuis. Ja. En had je hem had ze direct maar weer omgenomen? Ja, die had ze maar weer omgenomen. Oh, en nu is zoomke Sieber... Die had ze letter ophellen. Die had ze letter ophellen. Ja, dat weet ik nog wel. En, en toen is hij letter maar zeker huid hem op het trekken. Ja, toen is het verongelukken. En toen is hij verongelukken met je ik weet het nou de dag van juster. Ja, daar is hij de bocht omgegaan, hij is van de trekker afsketten, want hij ziet op het spaatboord dus. En hij is in een veer trekken en hij is verdronken. Ik denk dat moet je nog al even weten, want dat is iets... Dat weet je nooit wel. Het is een hele slag geweest, want hij hier nog een jonge vrouw, maar liet ze bij hem. Hij wil letter nou weer trouwd. Ja. En dan denk je, ja, dan onkel Sieber is zo verongelukt en nou joh, het verhaal hier. En ik denk, nou, dat moet je al even zeggen. Dus dat weet je ook nog wel. Ja, ik weet het nou de dag van juster. Ja, het is ik weet het, want ik zei het had er genau over honger. Ja. Want en toen wint zijn hinders letter bleek, die winnen al in Friesland. Ja, die kwam die hinderjaard. Ja. Ik zeg maar geen naam nemen. Nee, we nemen geen naam, maar we weten beide waar we het door gaan. Nou, daarom. En daar ben nu Bergen en Zielen, waar die schoot kwam, was een grote wierige meer woont dus. Ja. En die had die man al later daar, hij zei, ken van mij bewaring. Ja. Dus hij zei, zo had ik een bewaring kunnen krijgen, maar hij had hem weggekregen. Ja. Mevrouw Stienstra? Die hinders die weer nog staan. Ja. Het weer verschrikkelijk. Mevrouw Stienstra en meneer Jensma. Ja, mag ik hem tegentank zeggen van je reactie? Ja, het allerbeste. En ontzettend, hè? Ja. Doei. Dag, Ger. Dit is Radio 1 horen dus, maar net via de extra. Je kon even net bellen, omdat bij de telefoon het is bezet. En dat weer duidelijk mevrouw Stienstra op Iene en Johannes Jensma op de oren. Je kennen dus van nou Westkilly naar de telefoonnummers 051 84 12 89 en Sontje 14. En je mag het zeggen wat je ervan vindt. Net vergeten. Hier het matten, hier het net matten. Gedenkteken voor alle rondaan. En zien maten van een verzetsgroep 50 hier naar dato. Is het goed? Is het te let? Of gewoon een reactie op het programma, hoe je het beleven hebt. Of nog een onvullend verhaal. Ligens wij dat krijgt toch zo heel treffend jaren van de heer Jensma. En in aansluiting daarop van mevrouw Stienstra uit Sint-Anne. Op de telefoon nou mevrouw Buma van Sint-Jabek. Goeie mevrouw Buma. Goeie. Ik ben net een beeldje van als we zijn hier nog 24 jaar in Sint-Jabek. Dat we hier maar 24 jaar. Maar de laatste weekend ben ik een heel soort gewaar worden wat hier op beeld afspeelt. Ik het begin van uitzendingen jammer genoeg net yet. Maar wel een heel soort dingen dat ik niks van wist. Sommigen ik wel. Dat van Lolle Zondaan, dat ik in een boekje lezen van de Moederrechtje en de moeder van Pieter Wiebenga. Ja. En van Don Riep, dat wist ik wel, dat ging altijd met de auto langs, hebben we niet altijd beginnen. Ja, maar wist jou ook van de vastgiernis? Waarom had die fusiade plakvoon hier? Nee, dat wist ik ook net. Ik wist wel die 3 broers wie daar erbij waren. Dat klopt. En ik wist ik wel dat er een leven bij kon weer. Maar ik wist net van die jongen van uit Holland die dat jongen hier, die te heen west weer. Nee. Die jou door een telefoonhand ja, de heer Jan Robben uit Rotterdam weer. Ja, die uit Rotterdam. Ja. En die zijn broer die hier daar in de borden in een winkeltje was, nou dat hij me doe ik al even verteld. Ja. Dus die jongens uit Rotterdam, dus zitten ze daar net wat ze in Rotterdam beleven. Maar omdat ze hier hongerig zijn, beleven ze hier wat in beeld gebeurde. Ja, en zei ik kom van Tjerkert, zei ik mooi maken dat de hoofdploeg van de Friese ondergrondse in Tjerkert oppakt is. Ja, dat heb ik zelf niet beleefd, maar dat wie bij u Smit, die 30 is Friesland in maart 44 ik oprollen, die kapitein Wierda
En hoe jette die oorlijk had die bij Zwolle door in de IJssel verdronken binnen. Ja, ik kan jou nou even net helpen onder namen, want dat heb Nee, ik even en net paraat. die hingen al die papieren van ondergrond bij hadden. En toen konden ze overal in Friesland gewoon oppakken. En daardoor ben ik in Dunegem, zandje mensen, deze jetten op de plak. Daar ziet in Sint-Niek een standbeeld voor. Als je dat speelt in die hoeken, maar lieke goed. Hien ze uit oorhoeken van Friesland. Ik nam, zij hingen de hele Friese ondergronds op papier. Ja. En die kregen die Duitsers daar in de hand. En ze wien eerst daar verscholen. En toen gingen de Duitsers voort. En toen kwamen ze bij Vertlacht. En toen dachten ze, de Duitsers zijn voortgegaan, nou. En toen begon die secretaresse, weet ik het wat, wie erbij ziet. Die begon met te tekenen en die Duitsers stien er nog vertrouwd. En die vernamen dat en toen kwamen ze weer door. En toen pakten ze die beide mensen. En toen ze wisten, dat ze wien vanzelf, als de mensen dat moet ze weten, hè. Oors konden ze hadden er nooit betrapen, hè. Nee. En ze wien vanzelf, die Duitsers zo blij dat ze die hoofd van die ondergrondse, want toen gingen ze sappelen namen in heel Friesland. En doet die mensen die wien, daarom hebben ze ik van kant maken in de IJssel smeten, want en die papieren hebben ze alle gekregen. En in dat boek tekens langs de weg, tekens langs de wand, nou dat van die... ja, dat is een boek. Hebben wij de Tweede Wereldoorlog. Daar stiet ik verschillende dingen over in. Net die over die kapitein die het heroppakt binnen. Omdat het net een teken voorkomen is, no? Nee. Maar in elk geval van verschillen hier de Intema in Hemmelom. En dat wie een boer die woer de nije tijd net hè. Die werken altijd die 40 minuten, die doen we net. En dan... Uw omke mooike die wenden vlakbij en daar zijn ze wat het ierde ons strieën weg in het land. No? Ja, en die gingen niks in de gaten, maar daar wie een afwerkterrein. En toen wie die ierde inter, maar die zoon die deze in Hemel met een strijder neemt. En die zoon die had letter op de plaats wenden, hij in je zoon. En het tweede bandje, daar lag die vrouw van in het kraambed, die een bandje kregen. En toen zijn ze in die ierde inter maar geen voort. Maar hij woer om zijn vrouw niet voortgaan. En daar terug ik oppakt. Ja, ja. Dus die man die wist hoe het thuis weer met zijn vrouw. En die vrouw die dacht, nou pakken ze hun man op. En ja, die is daar zitten, dat bedoelen gaan. Ja. Nou. En hard moed hier op hem zeker staan. Hard moed, ja. Uit jouw verhaal blijkt heel goed, mevrouw Buma, dat er ja, in Els gemeente zo'n serie te maken is, omdat er overal wat baat is. En jouw verhaal maakt het heel duidelijk dat is een serie. En dan wil ik even nog over die Frans Mission. Frans Mulder, Frans Mission, ja, dat is de verrieder, hè? Het er ik in Biermen door Raarhuis houden. Nou, hij kwam eerst in Heinz, dat heb ik in dat boekje wel lezen. Ja. Dat heb ik via Jim ik jet weer. En toen zijn ze ik, die hier de deerstraf hebben al nou, als ik over die man lees in dat boekje als nou jaar, dan word ik zak kogels op die vent wat die teweeggebracht heeft. En dan denk ik wel eens, oh meisje, wat kind meisje mij haar woorden en dwaan, wat kezen een oor verschrikkelijk wat ondwaan. Ja, tot de deert, hè? En die letter is er sabataal west uit de tonne in zijn beren op een snaaien west had. Hij is weer weer omkomen, inderdaad. En in dat boekje van Pieter Wiebenga staat echt, de letterwerker voor de Canadezen. Hij kwam alle kanten uit en het weer was san. Terug trapen, ja, hoe moet ik het zeggen? En het ontrouwde nicht van mijn man, die zei, ja, hij is wel vlak bij Milansroom. Van toen wie het begas dingen in Skraat, die ik in de ondergrond zie het. En die wie er op laatst ik mee aan. En dan gingen we naar de gasten en dan gingen we waar die heen bracht en daar heen bracht. En dan maken we maar het er weg. Ja, dat had er ook best. En doe het laatst, doe ze de westeren, nou, hij zei, hij moet maar over de Alsterdijk weer in Holland daar. En hier je me blunt en hier misschien nooit bij die Duitsers het zijn. Nou, hier de kans net te gaan. Mevrouw Buma, er binnen nog wat reacties. Ja, ik hoor op. Dus ik mag je even onderbreken. Even zeggen dat Vlietenwieken heb ik bellen om dat gedichtje van IJzer de Boer.
En dat heb ik thuis kregen van de wolwijzen met name deel. Ja. En dat denk je, dat laat je nog op de zwaar, maar ik hing het op. En ik wilde eigenlijk uit de holle leren, want dat vind ik wel zo prachtig. Het is een prachtig gedicht, ja. Eind van het besluit van Vliegen Weekend. Ja. Nou, hing je het op zoek inderdaad, zei je, en leren het uit de holle. Ja. Tiege dank voor jouw reactie. Ja, graag niet. Ontje hier, Goeie. mevrouw Buma aan de telefoon, Pestumus uit Sint-Jabek. Ja, dat zegt me nou wel kennen, denk Piet ik. Pestumus uit Sint-Jabek. Ik moest eventjes voorzichtig, want het kan of Jelle of Piet wezen. Nee, de Piet. Dat hoor ik. De Piet. Ja. Nou, die programma's dat waren altijd geweldig, vond ik. Maar dat eerste, dat heb ik ook met mij. Zo wij, dat waren van dat kraakje in Zegsbieren. Want in dat huis, dat zij door die boom weghalen, daar woonden wij. Dat is Zegsbieren. Dat waren de eerste kraakje dat ze deden, rond daar en Ja, klopt. Die hebben eerst een paar, ja, zeg maar een paar proefkraken daar, zeg maar even. Ja, klopt. Nou, dat was bij ons. Toen woonden we daar. Daar waren we arbeider bij Namersme. Ja. En daar zat een kamertje in en dat was alleen daarvoor. En er zat een kleed in de gang, dat hong ertussen. En ik denk dat op maandag was, ik weet niet dat het maandag na was, maar toen zei ik mijn broer wel aan boven te slaan, maar ik zei, ik weet er niks van, maar hier kon ze wel wat door het ruit halen. En dat had misschien een kistje door en dat weet. Ja. En ik stiekem om leeg, heel stiekem, en ik raamde ook naar mes van de keukentafel, want ik wist waar het lag. Toen kwam ik om leeg en bij Mimni, toen wapperde dat kleed al, dus er was het ruit waar de lucht, zag ik wel. Ja. En door plots ging zonnig voor de schijt, dus met me vertelde, die schrok een rot, hè. Maar die hadden me nooit aankomen gehoord, hè. Nee. Dat de boer was komen, maar kijk, dat duurde wel wat, want die man die wist er misschien er ook wel wat van, hè. Het schijnt inderdaad dat hij ervan wist, ja. Ja, hij wist ervan, dus dat duurde uren voordat ze ver was. Maar we moesten één van één voor het verhoor, de hele huishouden. Maar verder dan gebeurde er niks, tot ze mij oppakken, tussen Wier en Welke op zo'n woord daar. Daarnaast moest ik naar Marseille gezet, er zaten die Duitsers in het Armhuis. Ja. En de andere over, ik kwam met Piet Runje. Piet Runje en ik worden toegelijk oppakt. Ja. Maar Piet die kwam weer thuis, maar er was een Klaus hier in Duitsland, maar hij had de papieren niet bij hem. Dus in had de andere over de papieren zoveel los. Moest hij voor de SD. En in een gevangenis kwam ze een dag of 12. En toen heeft hij me daarna eens een paar keer op attendeerd. Niet dat ze me martelt, hè? Nee. Maar wel dat we even over praten hoe dat alle gegaan was. Hè? Ja, precies. Even horen Even horen van als ik ook wisten. wat losleert. Ja, precies, ja. Nou, en toen ben ik naar Amersfoort gegaan. Ik heb die Bosma heeft me al beld, zit hij ook met in de commissie door? Ja, die zit hier zelfs naast me. Zit me naast me, nou ja, die man zou met een week of 4 dan weer opbellen, want ik was er niet zo voor. Om dat alle verhaal. Maar ik heb niks meer van hem gehoord, dus dat is nou verleden tijd. Nee, dat is niet verleden tijd, want dat moet ik er even bij zeggen. Wij hebben op een bepaald moment keuzes maken moeten uit het aanbod dat we hadden. Maar Andries Bosma die is bezig met het schrijven van een boek over het beeld in oorlogstijd en beeldjes in oorlogstijd. Ja. Dus Andries Bosma die staat over niet al te lange tijd, denk ik, nog eens een keer bij voor de deur. Nou, dat kan wel, want ik heb er 3 maanden in Amersfoort zitten, in het strafkamp. Ja. En toen ben ik op transport gegaan naar Duitsland. Nou, dit waar trouwens? Krijg over de grens. In Leer, zei Andries Bosma. Ja, dat waren een leer. Dat was met een trucje gebeurd. Dat ken ik, maar ja, dat zal ik je dan later wel vertellen hoe dat gaat is. Ja. Want daar moesten we worden oproepen dan, op transport. Dan noemden ze de nummers op, hè. Ze riepen de nummers op en dan moest je staan gaan. Onderdukers en contractbreuk. Want er zat ook een hele grote, die waren niet weer omkomen, hè. Nee. U duurt van de weg. Nee, klopt. En toen heb ik wel zien weer wees, maar blijf ik ben toch bij de contractbreuk staan gaan. Ik dacht nou gokken. En toen kwam er ook nog een paar bij. Ook een van de marm. En het ging goed, alleen we moesten weer voor het verhoor, werden maar weer de weg blijven van Duitsland. Maar de hak van jongen uit Workum, die noemde me naam van een boer. Hij zei, dat moest maar gokken, joh. En dan zei ik, maar leer, daar woont die man. En ze vroegen er verder ook nergens naar, dat ik dan werkt had, nou, bij die bouwer. En dan zei ja, maar je komt niet bij Nijenskaas over de grens. Dat is ons te riskant. Dan moest ik helemaal onderom bij Bentheim. Daar had een dag in zin voordat ik de plak was. Verschrikkelijk. Ja, zeker. Ja. Ja, nou dat verhaal dat komt in het boek, dat kan je niet missen, want ja, hij knikt, hij komt nog laatst. Maar trouwens, had je nog wat over de oproep van de heer Algra, heb ik dat goed begrepen? Of niet? Die man het ook over? Die man die had het over dat hij alle zaken nog thuis had, boekjes en kranten. Ja, dat heb ik gehoord. Nou, later heb ik nooit wat van gehoord van boekjes of dat, daar weet ik niks van hoor. Oké, nou prima, dan laten we het hierbij. Ja. Bedankt voor de reactie. Ja, tot die dienst. Pieper Stimmers, tot kijk.
Mevrouw Olivier, Gusta Olivier, die had u 6 killen. En die zei van ja, als er nou iemand is die op dit stuit harket. En die had wat van of oer de Tweede Wereldoorlog en die wil dat kwijt. Dan kan dat altijd naar het Verzetsmuseum. Daar denken van ja, het moet bewaren blijven. Nou, als je het naar het Verzetsmuseum brengt, dan weet je dat dat de plak is. Je kan echt contact opnemen met mevrouw Olivier. En zij wen het in mijn naam en het telefoonnummer is 051 84 20 44, dus 051 84 20 44, dus mevrouw Gusta Olivier. Vliedenwieke zie het ze in de uitsturing. Zij is lid van de vereniging Verenigd Verzet en is dus heel bedwanden nog maar die oorlog. En als je wat van haar hebben, dat nooit het Verzetsmuseum kent, dan kun je mij haar skilly. Let het telefoonnummer hier nog lezen. Mocht je hem letter berry, dan kun je dat hier altijd nog krijgen bij Radio 1 horen. Het is nog een minuut noor jouw zoon. We praten nu over 26 afleveringen van Net Verjeten en we doen we met mevrouw Donga uit Vrouwbuurt. Ook te gast geweest in ons programma. Goeiedag mevrouw Donga. Ha, goeiedag. Ja, ik wou nog eventjes memoreren dat er in het laatst, dat voordat wij hier bevrijd waren, ben er naar gewoon beschoten. Mijn broer die reed toen op een melkkarre naar de fabriek toe, weet ik maar zeggen, met de bussen. Hij reed de lange weg en dan ging hij de Dievendiek uit en dan zo naar Belkom toe, naar de fabriek. Door op Moffen. En ik werkte toen bij de Smitsjongens, dus dat waren er vlakbij. Ja. En door op morgen, ik zeg, verdorie, zei ik tegen Gaatke, daar waren een huishoudster daar. Ik zei, daar is een vliegtuig. En ik is buiten zien en daar cirkelden ze hier om die melkauto heen. Of het waren dan pedenwagen verzet. Ik zei, ik weet er niks van. Die man die heeft wat in het zin. Die kon de boel wel beskieten wel. Ons steun ook niet zo snotterig. Haakt het peert uit. Maar dat heb ik niet zien. Ik heb wel zien dat de peert er losliep. Maar wij waren eigenlijk te laat om te zien wat hij bedaarde. Ik dacht, nou die zit wel in de slootswaal liggen. Maar de heren waren weer voort. Ze hadden beschoten met melkbussen. Dat de melk uitliep en zo wat. Zo had dat dan gang. Was kouwen. En ik zei toen, verdorie, ik zie dat peert lopen. Maar ik zie het tuin nergens. Ik was gewoon wat in paniek hoor. Ja, ja. Maar nergens wat te zien. Ik zei, ik moet even iets meer uit, ik moet het maar uit. En ik was er niet op een hoek. Ik zei, daar komt hij aanlopen. Toen waren die naar de hang opgevlogen. Dat waren die huisjes tegenover de blikkende plaats. Ja. En daar waren die in een huis zitten en gaat de koffie drinken. Nou, gelukkig maar. Ja, gelukkig ja. Ja. Maar toen kwam hij dan, hij ging weer om. Want ze was koud, maar ze bleven wel daar wat in de buurt hangen. Ze gingen wat over Belkom, ze cirkelden er zo wat om. Hij zei, ik ga weer om verzet. Ik ga weer net voor de buurt. Want ik heb niks gezien aan om een kogel in de huid. Nou, toen zei hij, ja, maar dan moest morgen wel weer rijden. Ja, hij zei, dan ga je zelf maar op werken. Maar ik niet. Hij reed door voor Johannes van der Looy. Hij zei, ik kom niet weer op die melkkarre. Ik heb ook een huishouden, goeiedag, ik ben er niet levensmoe. Maar die soort dingen ben we nou niet tegengekomen in Net Verjeten. Nee. Tenminste, dat heb ik niet gehoord. Nee, dat zei ik. Ik dacht, ik wil het je nog even vertellen. Precies, daarvoor is deze uitzending ook. Ook gebeurde. Ja, dat is heel duidelijk. Hartelijk dank voor de reactie. Ja. En tot kijk. Ja, tot goeie. Dank mevrouw Donga. 051 84 12 89 en Sontje 14. Dat binnen de nummers weet je hem op reageren. En op dit stuit geen iemand aan de telefoon, dus je kan hem nou pakken. Wij hebben exact zo'n uur in deze uitsturing, dus als je hem nog wat kwijt willen, dan ga je hem daarvoor nog een minuut of zontje. De telefoonnummer dus 051 84 13 48 en 12 89 en Sontje 14. Daar is hier een bijkomen trouwens, hoe langer dat ik hier zit, hoe meer telefoonnummers dat er beschikbaar komen. 1289, Sontje 14. Houd het er voorlopig maar eens even op. Als je me reageren willen op 26 afleveringen van Net Verjeten. Ik ga het iemand zijn. We hebben in deze jong ook muziek uit de jaren 40. En deze kennen je hem verste zeker dat je wat ouder binnen. Willy Walden en Piet Muizelaar. Als op het Leidseplein de lichtjes weer branden gaan. In haar volle luister is weer present. Laat me zien hier in het duister hoe mooi jij bent. Samen zitten wij te dromen, hier hand in hand. Toch eens het licht weer brandt, alsof het Leidseplein even schat. Blije mensen voor de ruiten van elk café zien ons samen gaan daar buiten en lachen mee. En het maandje mag een maandje in onze laan.
weer met vakantie gaan. Als op het Leidseplein de lichtjes weer eens branden gaan. En het is gezellig op het asfalt in de stad. En bij het Lido zijn de blinden voor het raam vandaan. Dan gaan we kijken naar het sprookje, lieve schat. Zo warm in arm, jij en ik, lachende naar alle kanten als kinderen. Zo blij omdat het licht weer brandt. Als op het Leidseplein de lichtjes weer eens branden gaan. Dan gaan we kijken naar het sprookje, lieve schat. Dat wie Willy Walden en Piet Muizelaar als op het Leidseplein de lichtjes weer eens branden gaan. Die gingen weer baan na de oorlog. Dirk Houtsma uit Pijns. Goeien. Goeie Geert. Zeg het maar. Ja, nou dat zeg je zo jongen. Dat ben dat nou dat je dit oudere mensen van die telefoon wijst nog een reactie. Dat is prachtig mooi. Ja, die had ik mooi maken. Ik ben justjes van jongeren daar en dat wist ook ik wel. Ja. Maar ik ben al van voor de oorlog. En zeg en ik heb mij alle genoegen naar je uitsturingen luisteren. Ik patten daarvan hebben wij dus op boord gezet. En zelf kom ik eigenlijk een beetje uit een broeinest wat dat betreft. Want mijn jeugd, dit komt iets zoals Bierum, hè? Liaukema staat. Nou ja, onder andere Liaukema staat. En ik, de bewoners daar, die heb ik, en ja, heb ik best kennen, dat ik niet samen zeggen. Ik besef ook al wel goed reden hier de Bierum bij. En die vrouw Glaster van Loon, die is uiteraard nog volle langer erbij. Die heb ik wel kennen. En verder had Dringend Bruinsma, letter na de oorlog, met mijn huisheid. En nog een maand hier in een wenningcommissie zitten. Dus de persoon in kwestie heb ik heel goed kennen. Maar ja, de uitsturingen op zich, dat, je ziet mijn spanning te luisteren. En als er iemand bel of wat er iemand in de huis kwam, die stil, even luisteren. Hè? Ja, het docht je nog wat. En ja. Ik vind toch wel dat alle jaren vooral ik een bevrijdingsdag, dat die op de ene of de andere manier, en het hoeft net altijd maar feest, betocht worden, maar dat wij dus ik vooral 4 mei en net 40 mei, dat die zaak dus betocht wordt. Ja, bij precies. die mensen, die net alleen Nederlanders, maar ook vooral buitenlanders, hun leven doen hebben voor ons vrijheid hier op het moment dat wij je leven. En dat geldt dus net alleen voor oudere mensen en mensen van mij, ik ben allemaal zeggen, op uw middelbare leeftijd, maar ik vooral voor de jongeren. Alhoewel op dit moment heet het jongeren en dan bedoel ik op bijen. Ik werk dan op een squal en als er maar de bijen door de oorlog praat, nou dan was het redelijkerwijs op het moment haast niet naar die luisteren. Maar toch leuk ik wel als je wat ouder worden zou, dat er dan wat dingen zijn worden als ze zeggen, ja dit maat wij net hebben zelf. Nee. Want nou is het nog mooi, hoe het nog eens komt, weet ik net. Maar het broeit wel rondom, nou, net alleen in Europa, maar in de hele wereld. Nou, jongen, ja, dat is duidelijk. Het is samen wem is. Ja, dat is duidelijk. Maar was toch in elk geval, zoals Dirk, is 4 mei heel goed bedenken. Ja, vind ik wel, Geert. Maar het leven besteedt net alleen uit feest, jong. Nee, daar ben ik horen dingen in het leven. En daar vind ik dus vooral dat jou dan zo'n 4 mei, maar jou even bedenken. Ik weet toevallig wie ik 4 mei maar mijn zongen in het veld voor de Nooisvaart van de Vogels. Maar het was je nacht en ik zou weer even in de hikkel, jongen, van time-out. En ik bedoel, maar dan gaan we even letter verder. Maar zulke dingen moet je net vergeten. Dat moet je gewoon even bijblijven. En ik vind dus dat dan wel een vlag halfstak mooi rond op van gewone huizen. Maar ik vind hier meer gebouwen eventjes. Vind ik heel best. En ik vind het daarop dan mooi op een vlagje. Maar ik vind dat je zowel het mooie, maar ik vooral het minder mooie. Alhoewel een bevrijding dus wel mooi is, maar toch een 4 mei. Ik beslist in gedachten houden maten. Ja. En omgekeerd dus was toch van de jongzijders een monument, als weet ik het wat van Lolle Rondaan en zo. Ik vind dat moet altijd wijzen. Er ben ook riers binnen, dus ik nog een bestrit hier en verneemt onder andere in Wienaam. Nou, daar heb ik vlakbij me. Dus ik vind, als de familie het goed vindt, maar het zulke betocht worden op die of door manier, hoe dan ik. Oké, Dirk, duidelijke mening. Mag ik je dank zeggen voor die reactie? Graag dingen. Oké, ontzettend hè? Goeie Hoi Dirk. De heer of mevrouw Dankert, ik denk mevrouw Dankert uit zijn tannen. Nee, het is de heer. De heer Dankert, nou dan gok ik eens een verkeerd hè? Ja. Ja, heer Dankert, goeien. Wie vrouw zit naast me. Ja, precies. Nou, Jan maar het zeggen. Dat zal ik je vertellen. Ik heb die dingen ook alle jaar gehoord. Dat hele programma. En ik vond het hartstikke mooi, want ik was 21 jaar door de oorlog uitbrak.
En nu is mijn opmerking of mijn vraag, zou het ook een hartstikke mooi programma worden, die tijd ervoor. Want dat het ook een hele bewogen tijd geweest, van 30 naar 40. De crisisjaren bedoel je? Hè? Ja, maar ook de jaren, hoe vong je dat op? Als man van de kerk, als boer, als socialist. En ik wil maar zeggen, daar is een heel mooi programma van te maken, dacht ik. Want juist die oorlog, maar voor die oorlog, hoe heb je dat ervaren? We hebben nou ook weer zo'n wondere tijden. Ja, nou had ik even onderbreken maar. Wij binnen de serie dus begonnen met de crisis in Nederland in de 30er jaren. Hè? Ja. Dat is, ik geef toe, 1 aflevering geweest als aanloop. Ja. Maar we hebben het verband dus wel uit. In de allereerste uitzending dacht ik dat het waar. Ja, die heb ik ook wel gehoord, maar ik zal u ook wel eerlijk vertellen, die beide man die Stoel ervoor had, die waren in die tijd kapitalisten. En er was 1 man die wordt werkloos en die kreeg gewoon 50 gulden van zijn uit. Toen kon hij een goosje beginnen. En die andere man, die studeerde aan de HBS. Zien dat en die hadden armoede. En dat vond ik ook wel goed. Ik had er ook in aanmerking zat. Nee. Maar ik bedoel, het kardinale punt, hè, wat er voor de oorlog gebeurde. Hè, want een oorlog gebeurt niet zomaar. Er speelt zich heel wat voor. Ja. In die 10 jaar van 30 tot 40. Dat was een heel bewogene tijd. Ook als werklozen, maar ook als degenen die het een bedrijf hadden. Of die het een of dat. En de overtuiging die die hadden. Hè. De kerk speelde toen in die tijd een heel voorname rol in Nederland. Hè. Ja. We hadden altijd die regering klein. En hoe de mensen daarop reageerden. En hoe ze, wij zei Dirk, Bill die zei in die eerste uitzending, dat ga ik goed onthouden. Toen zei hij jou, ja maar dachten jou wel aan die fascisten, waar? Dachten jou wel aan Hitler? Ja. Nee, zei Dirk, want wij moesten nog maar rooien denken. Ja. Hè? Ja, precies. Ja, Ja, klopt. Ik denk, ik was dat heel goed onthouden, ja. Ik was zijn buurjongen, dus hij moest aan mij denken. Ja. En ik ben me ergens niks bewust. Ik heb altijd, en dat mag ik, waar 12 jaar, dus zat ik in de socialistische jeugdbeweging. Nou, en ik ben nou, straks was ik 75, ik ben nooit veranderd. En ik heb nooit het idee had dat Dirk aan mij denken moest. Nee. Hij had in jou kennelijk een potentieel gevaar zien kennelijk. Ja, nou, en dan dacht ik, nou, praktiseer er eens over. Ja. Dat is heel voornaam. Ik bedoel, had jou een oorlog, dat was voor ons iets ook heel, ja, daar praten ze nou gewoon over. Hè? Ja, nee, precies. Er is sommigen, maar ik moet ook eerlijk zeggen, als je alles lezen wat er over de oorlog gebeurd is, zeker hier in de gemeente, en je realiseert niet dat het echt is Krekel zit je een spannend jongensboek te lezen, maar dat is het vanzelf niet geweest. Dat is het vanzelf niet. Precies, en dat moet je ook heel goed realiseren. Ja, en ik wil maar zeggen, dat komt uit die voortijd, komt dat eruit. Ja. Hè? Hoe reageert de mens? Hoe reageert die groep? Precies, ja, dat wordt... En dat wordt heel voornaam. Ja, en dat wordt ook min of meer bepaald door de positie waar je in verkeerde, denk ik. Hè? Ja, want ik wil maar zeggen, er is die kristalnacht in Duitsland, waar? Ja. Nou, de meeste mensen in Nederland zullen het niet weten, maar ik weet het heel goed. Maar ik wil maar zeggen, toen kwamen er 2000 jongere mensen, die kwamen in Nederland, die vluchten, waar? En die konden naar Amerika. Dat was Amerika, die accepteerden ze. Maar dan moesten wij die overtocht betalen. Maar Colijn die stuurde ze waarom. Ja. Dus ik wil maar zeggen, daar worden ze vermoord. Ja. Want dat moesten je al weten, dat wisten wij, dus dat konden ook alle mensen weten. Ik bedoel, dat is zo, dat is nou juist het begin van die oorlog geweest, ergens. Ja, dat is duidelijk. Er waren een duidelijke opmaat, en zo hebben we het ook genoemd, als opmaat naar de oorlog. En zo hebben we het ook duidelijk zien. Wie weet wat we er nog eens mee doen. Maar ik beloof even niks nou. Nee, natuurlijk niet. Dat is duidelijk. Daar gaat het mij niet Nee, om. maar het is duidelijk dat dat ook een hele interessante tijd geweest heeft. In die zin dat het heel bepalend geweest heeft voor het vervolg van bijvoorbeeld de oorlog. Ja, en ik wil maar zeggen, dan niet dat ik dat weet, maar er zijn een heel mensen die het metmaakt, of die binnen nou nog. Ja, hè? Ja precies. Ja. En ik wil maar zeggen, die kunnen dat vertellen, hoe zij in die omstandigheden, zoals zij leven, hoe zij dat bezagen. Ja, hè? Dat is duidelijk. Mag ik jou dank zeggen voor de reactie, dank het. Dat is het, ja. Klaar, hè? Beste. Tot kijk, dank het. Het is 4 minuten voor zo'n. Wij gaan er exact om zo'n hoor uit. Dat houdt in dat ik nog 1 telefoontje herken. Maar hem dus nog even dwan. Op dit tijd nog niks. Dus ze zijn beide vrij. De telefoonnummers 12 89 14.
Wat eerst belt, die maakt zijn reactie nog Jan in dit programma. Kan ik nog even vertellen dat ik kreeg zo aan haar dat mevrouw Gusta Olivier us bellen had voor Elsen die dat kwijt wil of wat had van die Tweede Wereldoorlog dat hij naar het Verzetsmuseum kan. Dat wie een rechtstreeks oproep aan de heer Algra in Belsum die dat spul dus nog thuislezen had. Ik denk dat het goed is dat de heer Algra uit Belsum even contact opneemt met mevrouw Olivier. En haar telefoonnummer is dus 051 84 20 44. En dat geldt dan ook voor de oren mensen die het wat hebben en wat kwijt willen over die oorlog. Telefoon rinkelt net meer, dan zie ik op mijn klok en zie ik dat het 4 minuten verzonnen is. Dan kom ik toch daar aan het moment dat ik hem vertellen moet dat we er echt terug in binnen wat deze serie onbelangrijk. En wordt het echt hier dat ik hem vertel wat er om mij werken hebben. De redactie van dit programma wordt vormen door Harry Dijkstra, Tini Bandsma, Andries Bos, Lakke Boomsma, Andries Bosma, Geert van Tunen. De montages van dit programma weer in handen van Bert Harmes. Studiotechniek die een Piet Brouwer, hij het grootste part, Pieter Dijkstra, Sieber van der Veen. En verder hier wij meewerking van het Verzetsmuseum, Wietse Wagenaar, Jaap van der Wal, de SOS Telefonische Hulpdienst, Harry van der Meulen, F.E. Geluidsproducties van Engelum en IJzer de Boer die dat prachtige gedicht net verjetters kreun had en mevrouw van Tunen uit Bitgem die daarbij een prachtige bij- en wastekening maken had. We zijn er terug hinnen. Een speciale dank voor deze uitzending gaat uit naar regisseur Jaantje Olijnsma. Hem kregen haar al jaar aan de telefoon. Net vergeten is Aron, dit wie het extra programma. Ja, wat bloot is de titel. Net vergeten. Wilt u na deze uitzending met iemand praten, maar kunt u of wilt u dat niet met iemand uit uw eigen omgeving? Dan kunt u bellen met de SOS Telefonische Hulpdienst. U hoeft uw naam niet te noemen. Aan de telefoon zit een vrijwilliger die naar u wil luisteren. Het telefoonnummer is 058 13 20 00 en is dag en nacht bereikbaar. Wilt u per se met een vrouw praten, dan kunt u bellen naar de vrouwentelefoon. Dit nummer is 058 13 33 00.